Dag iedereen, mijn naam is Corneel, ik ben tekenaar, illustrator. Ik maak tekeningen voor tijdschriften, kranten en boeken en van alles en nog wat eigenlijk. En ik ga jullie heel even hier tonen hoe ik te werk ga bij het maken van een tekening. Dus ik krijg eigenlijk een mailtje, daar begint het mee meestal toch. En daar staat een tekst in en in dit geval ga ik tonen hoe ik een tekening gemaakt heb voor een tijdschrift van Natuurpunt. Natuurpunt is een natuurorganisatie. Dus ik lees die tekst en dan weet ik, het gaat hier en daar over. En ik begin in schetsjes te maken, dus hele vlugge tekeningetjes. En dan begin ik te denken en ik kwam uit op deze schets. Het ging over biodiversiteit en dat boskappen eigenlijk soms ook wel nuttig kan zijn om een diversere natuur te krijgen. Zo, dus dan scan ik die schets, die staat dan op mijn computer. En dan denk ik bijvoorbeeld dat de achtergrond zou wel in een soort lichte roze kunnen zijn en dan blauw gebruiken voor de planten. En opnieuw, dat is helemaal niet mijn uiteindelijke tekening. Dat is gewoon om een idee te krijgen van welke kleuren zou ik gebruiken voor deze tekening. Ik pak dan een groot vel papier en ik begin dan gewoon die tekening daarop te tekenen. En dan, als we nu heel vlug gaan, dan krijg je deze tekening. Zoals je ziet, we hebben hier een boomstronk en dan zie je daar een figuur in het midden staan, staat er daar een vogeltje, links en rechts, allerlei bloemen en planten. Eigenlijk gewoon een hele kleurige tekening die wel een beetje de biodiversiteit verbeeldt. Ik pak die tekening en ik leg die onder mijn scanner. Hup, en opnieuw, dat komt dan op mijn computer. Photoshop, ja, dat gebruiken ze voor de modellen. Maar natuurlijk, tekenaars gebruiken dat ook om bijvoorbeeld kleine vlakjes weg te werken op je tekening of om een kleurtje nog te veranderen. En dan kan ik deze doormailen naar de mensen van het tijdschrift. Bomen kappen in tijden van klimaatverandering en dan gaat dat over biodiversiteit enzovoort. En nu zie je hoe je van een idee naar een klein schetsje, naar een grote tekening en dan naar een tekening in het tijdschrift gaat. Veel plezier nog, hopelijk tekenen jullie veel en graag. Dag!